Hey, hallo lieve mensen. Vandaag ga ik iets doen wat ik vroeger super vaak deed, maar wat ik vandaag weer ga doen. Ik ga namelijk een product van Action testen. En wel deze foam puzzels. Het zijn dus bouwpakketten. En dit is het treintje, wintertreintje. En op de achterkant staat wat erin zit. En er is ook een gingerbread huisje. Nu denk ik dat het leuk is om in deze video er eentje te gaan maken. En dit gingerbread huisje die ga ik bewaren om samen met kinderen te gaan doen. Kinderen zijn 7, dus ik denk dat ze dit goed kunnen. Maar ik ga dus eerst even testen hoe het is, of het wat is, of het leuk is, of het makkelijk is, of het moeilijk is. Hoe het helemaal in elkaar zit. Dus ja, en ik neem jullie natuurlijk mee. Dat gaan we samen bekijken. Dus ik ga het doosje even openmaken. Even kijken. Ja. Dit is een pakket met alle foamstukken erin. En hier onderin een stuk piepschuim. We gaan even knippen. Zo. Hier een blad met foamstukken. Die zijn er al uitgestanst. Voorgestanst. Hoe zeg je dat? Ik weet het niet. Ik kan het wel meteen laten zien. Hier. Dit komt er al uit. Dus, en er zitten ook vouwrandjes in. Dus ja, volgens mij is dit heel goed te doen. En hier nog 2 bladen. Oh nee, dit is 1 blad. Wat leuk. Dit is de onderkant, denk ik. Ik denk dat dit was om de boel te beschermen bij verzenden en dat soort dingen. Maar dat is een gokje. Ik denk dat we deze niet nodig hebben, maar we zullen zien. Dus dit is de ondergrond. Wat me wel opvalt, is dat hier, ik weet niet of je het kan zien, maar je ziet wel wat, het is niet helemaal egaal. Hier, dit is de handleiding. Die bestaat uit 1 A4'tje. En ik denk dat het allemaal gewoon voor zich moet spreken. Als ik dit bekijk, dan denk ik, oké, we moeten het gewoon met die foamvellen gaan doen en dan zien we wel. Zo, ik neem even de hele salontafel in beslag. Ik denk dat het eerst wat we moeten gaan doen, de stukken eruit halen is. En volgens mij gaat dat best wel makkelijk worden. Hier, wel een kerstboom. Oké, ik ga dit even doen en dan kom ik straks bij jullie terug. Zo, ik ben er weer. Ik heb hier een hele stapel met onderdelen. En ik denk dat we die nu op de ondergrond. Hier moeten nog wel wat dingetjes uit. Die heb ik er niet overal uitgehaald. Maar ik denk dat we die nu hierin moeten gaan zetten. En dat we naar het voorbeeld van de doos moeten gaan kijken. Ik denk dat dat het handigste is. Deze kleine stukjes die zijn wel rottig. Maar misschien moet ik gewoon zeg maar iets erin steken. Dit gaat goed. Oké, de ondergrond is klaar. En dan ga ik nu de doos er even bij pakken. Of kan ik toch beter de handleiding hebben? Even kijken. Nou, op de doos ziet het er zo leuk uit. Ik denk dat ik gewoon aan de slag ga aan de hand van de doos. En een beetje die stukjes bij elkaar gaan zoeken. Even kijken. Ja, zo om moet die. Maar het is wel leuk. Er is niet echt. Er is wel een voor- en achterkant. Maar alles is aan 2 kanten bedrukt. Dus dat is goed. Hier moet een kerstboom. Dit wordt leuk. Deze dingen moeten gevouwen. Ja. En dan moet het ergens inpassen.
ik naar de doos kijk. Ik twijfel of ik dit goed doe. Maar er zit dus gewoon niks van, een handleiding of zo bij. Misschien als je dit met kinderen gaat doen, dan is het toch wel handig om er zelf ook bij te zijn. Ik weet niet hoe ik dit nou ga fixen straks. Er zitten wel hier nog gaatjes in, dus misschien vind ik iets. Oh, ik heb uit mijn neus gekeken. Hier staat toch wel iets op beschreven wat betreft de karretjes. En die had ik dus anders moeten maken eigenlijk. Dus ik denk dat ik ze er weer uit moet halen. Dat is lullig. Even kijken. Of ik kan laten zien hoe dat zit. Er moet zo'n dingetje dus tussen. Maar ze zijn wel verschillend. Ik kan het wel uitleggen aan de hand van deze. Hierin staat een nummertje. En op dit ding staat ook een nummertje. En zo weet je dus welk onderkantje bij welk treintje hoort. Verder gaat in elk treintje aan de achterkant deze erin. In principe moet je eerst het treintje maken en dan pas de kerstbomen en al die dingen erin zetten. Omdat het treintje is gewoon het lastigst. Vooral de voorste was echt wel lastig om te maken. Ik weet niet of dat te doen is voor de kinderen waar ik dat mee wil gaan doen. Maar ik heb goede hoop dat het andere pakket misschien geschikter is. En je kan gewoon natuurlijk een beetje helpen. Of het lekker zelf doen voor jezelf als volwassene. Dit was wel even priegelen, maar het is goed te doen. Het is alleen zo dat er dus geen uitleg bij zit. Dat is wat ik jammer vind. Maar ik heb het nu een beetje uitgevogeld en ik denk dat jij het nu ook wel zou kunnen. Dan gaan we verder. Ik denk dat ik deze nu het beste allemaal aan elkaar kan maken. Ik vind dit soort kneuterige zelfgemaakte kerstdecoratie dus geweldig. Ik denk dat ik wel kan gaan proberen om hem in de standaard te zetten. Ik ga de bomen en zo er weer even uithalen. Die zet je er namelijk toch zo weer in. Dat is makkelijk. En dan deze moet er goed om in. Oké, kijk nou wat we hebben. Hoe leuk! Op zich is dat wel jammer dat je dus dat die inkepingen die overal zitten, dat die echt precies passen bij één poppetje. Dus ik wil eigenlijk liever dit poppetje hiervoor dan de kerstboom, want anders staat het elfje achter de kerstboom. Maar volgens mij kan dat niet, omdat ze dus een ander formaat hebben. Je zou er wat creatiever mee kunnen zijn als ze dus allemaal hetzelfde formaat hebben. Maar ja, dit is simpel. En dan heb ik alleen nog een gingerbread cookie. Oh ja, die hoort hier denk ik. Ja, 3 in 1 wagentje is toch wel een beetje veel. Jawel, jawel. Volgens mij is het gelukt. Dan hoeven we alleen nog de figuurtjes erin te zetten. Dat zeg ik alsof het heel makkelijk is en vervolgens lukt het me niet. Jawel, hij is af. Hoe cool. Dit is het treintje. Hij is gaaf toch? Zo, ik ben helemaal content met mijn treintje. Ik zag in de winkel dus 2 varianten. Dit treintje en het gingerbread huisje. Deze ga ik nog maken. Misschien deel ik op social media, even op Instagram of zo wel, als ik hem gemaakt heb. Lijkt me leuk. En ik ben wel benieuwd wat jullie hiervan vinden. Ik vind, ik vind het heel erg leuk. Maar het is wel action spul. Niet alles past perfect, maar het past wel. En het is leuk om te doen. Ja, ik vind het wel geslaagd eigenlijk. Leuk. Ik ben benieuwd wat jij ervan vindt. En ja, nu weet je een beetje hoe het werkt. Dus dat werkt ook makkelijker als je hem zelf gaat kopen. En
ja, dit was de video. Ik hoop dat je hem leuk vond. Laat zeker weten wat jij hiervan vindt. Of je dit zelf zou maken. Of je dit zelf zou neerzetten in je huis. En ja, ik ben hier wel positief over. Ja, als je deze video leuk vond, doe een duimpje omhoog. Als je het leuk vindt dat ik terug ben op YouTube, doe dan ook een duimpje omhoog. Dus bedankt voor het kijken en hopelijk zie ik je dan weer bij de volgende video. Doei!